Papendrecht. Een dorp met stadse allure, omsloten door water en waard, waar aan de zuidflank drie rivieren schuren langs basalten borden en de snelweg in het noorden, kunstmatig afgeschermd, de bovengrens omspant. De Delta Hoge Dijk beschermt het polderland. Hij meandert van West-Sliedrecht tot aan Alblasserdam. Hier staan de huizen stram, schouder aan schouder, als het muurtje van een voetbalteam. De skyline verraadt de torenhoge ambitie. Papendrecht als kiem ontsproten uit de kluitige klei en het drassige veen, waar voorheen werd geploeterd aan de wielen en walen en ertenpellers met vaardige handen hun grauwe bestaan nog enig kleur wisten te geven. Hier leefden eeuwenlang de papen en profanen in wankel, pais en vree. Er werd gevreeën, gebeden en gebouwd, gestorven en gebaard. Papendrecht als alma mater, ik voel het aan mijn water, jij verloog het nooit jouw waard. We nemen u nu eerst zo'n 1000 jaar mee terug in de geschiedenis, naar de plaats waar nu Papendrecht is. Een moerasachtig gebied, begroeid met elzen, met hier en daar een zandheuvel die er bovenuit steekt. In de eerste 200 jaar van onze jaartelling hebben de Romeinen in wat we nu kennen als de Alblasser Waard sterke nederzettingen gehad. Archeologen hebben in Papendrechtse bodem Romeinse munten gevonden, hetgeen duidt op een intensieve bewoning van dit gebied. Dus komt er automatisch ook aardewerk en andere dingen uit de Romeinse tijd in het dijktaluut terecht. Dit komt er bijvoorbeeld ook vandaan, dat is een afgodsbeeldje. Een moedergodin, dat droegen ze beider of ze zetten het ergens bij een huisaltaartje of wat ook. En dat is vrij zeldzaam. Je zou kunnen zeggen, het zeldzaamste dingetje van Papendrecht, dat is dit. Een fragment van een moedergodin. En de schapenbel. En de zadelknop. Dat zijn een beetje de zeldzaamste voorwerpen van Papendrecht. De restanten van oude bewoning vertellen de geschiedenis van lang vervlogen tijden. Zo is bijvoorbeeld gebleken dat de hier bekende naam Matena van Friese oorsprong is. Rond 850 vestigden zich de eerste Friese immigranten in het Papendrechtse. Op verzoek van graaf Dirk III volgden er kort na het begin van de tweede eeuw, zo rond 1018, nog meer. Zij begonnen met de eerste ontginningen, groeven sloten en legden kaden aan. De boerenzoons uit het noorden bouwden boerderijen, die in hoofdzaak bestonden uit rietgedekte huizen. En zo stonden boeren aan de wieg van Papendrecht. In 1105 wordt Papendrecht voor het eerst genoemd in een officieel document. De nederzetting had een kerk en een pastoor. En deze pastoor met de naam Hugo werd geroepen om te getuigen in een geschil tussen de kerken van Sliedrecht en Houweningen en zorgde er daarmee voor dat Papendrecht officieel op papier kwam te staan. Uit opgravingen blijkt, wat ook op oude tekeningen te zien is, dat, zoals zojuist genoemd, rond 1100 een begin gemaakt werd met het graven van sloten die het overtollige water afvoerden. Dit is een van de oudste ontginningen, een van de oudste veenontginningen van de Alblasser Waard. Waarschijnlijk zijn ze daar al begonnen, eind 10e eeuw. Een beetje 975 ongeveer, 1000. En het heeft dan geduurd tot in het begin van de 13e eeuw. Dus zo'n 250 jaar zijn ze bezig geweest. Maar wat is er nou in de tussentijd gebeurd? Naderhand dan eigenlijk, hè? Het hele buitengebied, het is verloren gegaan. Vandaar dat nou die tientweg ook hier zo kort achter de huizen gelegen ligt. Want als je nou verderop kijkt, die lange tientweg, die loopt midden door. En hier ligt hij helemaal tegen de huizen aan. Normaal heb je hier aan de buitenkant een flinke wetering, dat heb je ook wel hoor, iets verderop. De binnenkant ontbreekt en dat is ongewoon. De op deze manier vrijgekomen stukken land
werden daarna in gebruik genomen voor landbouw, veeteelt en bewoning. Delen van de structuur in het landschap uit die tijd zijn nog steeds zichtbaar. Neem de Achterdijk, tussen en parallel aan het Wilgenpad en de Biezen. Die ligt er al 1000 jaar. Deze dijk ligt strak in de richting van een toren in Hendrik Ido Ambacht. De Stenen Kamer, die als eikpunt werd gebruikt bij de aanleg ervan. Later, zo blijkt uit opgravingen, werden de sloten in Polder Nieuwland parallel aan de Achterdijk gegraven. En haaks op de dijk loopt nog altijd een van de oudste wegen in de Alblasse Waard, de Matenaarse Scheikade. Papendrecht is waarschijnlijk de oudste plaats in de West-Alblasse Waard, zelfs ouder dan Gorkum, dat omstreeks 1200 is ontstaan. Het ontginnen van de bodem was zwaar werk. En overstromingen teisterden regelmatig dit gebied. 33 heeft de Alblasse Waard er moeten doorstaan. Maar geen ervan heeft zoveel schade aangericht als de Allerheiligenvloed van 1 november 1570. Door sommigen de Kleine Zondvloed genoemd. Op de avond van deze rampzalige dag stak een zware noordwesterstorm op die samenviel met de springvloed van Nieuwe Maan. Het Noordzeewater werd zo heftig tegen de Nederlandse kust opgezweept dat slechts weinig dijken het geweld konden weerstaan. In Papendrecht sloeg het wassende water een gat in de dijk over een lengte van 40 roeden, ruim 150 meter, en weer stond de Alblasse Waard blank. Het instromende water kwam met zoveel kracht naar binnen dat het de grond achter het gat in de dijk wegspoelde, waardoor onder andere de Oost-Indische Waal of Biel, de Grote Waal tegenover de ruïne van Huis de Merwede, de Waal in het bos naast het voormalig raadhuis en het Noordhoekse Wiel op de grens van Papendrecht en Alblasserdam werden gevormd en nog altijd het tastbare bewijs zijn van de kracht van het water. Sinds de Elisabethvloed van 1421 lag Dordrecht op een eiland, waardoor het slechts over het water te bereiken was. Veren, vooral die op Papendrecht en Zwijndrecht, waren dan ook van levensbelang voor de stad en bovendien buitengewoon winstgevend. Oorspronkelijk had Dordrecht geen verbinding met Papendrecht, eenvoudig omdat het er niet tegenover lag. Het grondgebied van de stad reikte niet verder dan de Marienborenstraat. Daarachter lag hier Daniel Ambacht, een deel van de heerlijkheid Merwede. Heer Daniel Ambacht had wel een pond naar Papendrecht. In 1604 kocht Dordrecht voor 38.000 gulden het ambacht van jonkheer Wessel van Boetselaar en werd daarmee automatisch de eigenaar van het halve veer op Papendrecht. Het halve veer, want Dordtse veerlieden mochten goederen en passagiers naar de andere oever brengen en moesten leeg terugvaren. Het vervoeren van goederen en passagiers naar Dordrecht was een taak van de Papendrechtse boot. Het veer was belangrijk voor de plaatselijke economie. Papendrechters konden langs deze weg hun producten verkopen in Dordrecht. Om de producten in Dordrecht te kunnen verkopen, moesten ze accijns betalen op het geslachte dat voor consumptie bestemd was. En zoals altijd waren er ook toen lieden die probeerden deze accijns te omzeilen. Daarover gaat het verhaal dat uit Papendrecht een schaap werd aangevoerd om in Dordrecht geslacht te worden. Om de ambtenaren te misleiden had men het compleet aangekleed als mens. Met broek, jas en pet. Alles verliep volgens plan totdat, net nadat men van de boot af was, het schaap begon te blaten. De ambtenaar ter plaatse hoorde dat en de accijns moest natuurlijk alsnog betaald worden. Een andere belangrijke weg voor Papendrecht was en is de Veerweg. Die loopt van het Papendrechtse veer tot aan de Alblas, waar deze aansloot op de oude weg langs de zuidelijke oever van dit riviertje. Deze veerweg heeft een eigenaardige geschiedenis. Op 18 maart 1683 werd door de Staten van Holland aan schouten en gerechten van Papendrecht en Oud-Alblas op hun verzoek vergunning verleend tot tolheffing op deze weg. De vergunning tot tolheffing werd telkens verlengd,
het laatst in 1807 en mocht voortduren tot 16 maart 1816. Na 1816 was de concessie verlopen en werd de tolheffing op onwettige wijze voortgezet. Later, in 1884, hebben beide polderbesturen van het provinciaal bestuur weer concessies gekregen en bleef deze regeling tot 1912 van kracht. De Veerweg was in 1859 in zijn geheel een straatweg. Later werd hij, met kleine uitzonderingen, in een grindweg veranderd. De betekenis van Papendrecht in de vaderlandse geschiedenis moet gezien worden tegen de achtergrond van haar ligging, tegenover Dordrecht als stad. Deze was als handelsplaats al vroeg van betekenis en verhief zich boven de gehele omgeving. Een omgeving die economisch van weinig betekenis was. De vruchten van het land, de producten uit de zuivelbereiding en de opbrengsten uit de visserij waren voor eigen gebruik of werden in de stad verkocht of geruild tegen hetgeen ambachtslieden daar hadden aan te bieden, als schoenen, kledingstukken en huisraad en dergelijke. Zo was het platteland aangewezen op de stad, maar had de stad ook belang bij het platteland. De stad was echter in economisch opzicht de sterkere, met veel meer welvaart. De veelvuldige overstromingen van het omringende land hebben in ruime mate bijgedragen aan het grote verschil in welstand. In 1744 werd de heerlijkheid van Papendrecht in zijn geheel aan Dordrecht verkocht. In 1865 werd de heerlijkheid bij openbare veiling en afslag weer aan een particulier overgedaan, met uitzondering van het veer, dat Dordrecht voor zichzelf hield. De Veerdam met directe omgeving is nog lang eigendom van Dordrecht geweest en pas in 1968 is deze aan Papendrecht overgedragen. Papendrecht ontleent haar naam vermoedelijk aan een tricht, ook wel Drecht genoemd. Een doorwaadbare of oversteekplaats die Rooms-Katholieke geestelijken, in oude brieven ook wel papen genoemd, hadden op deze plaats in de rivier. Over de geschiedenis van Papendrecht valt nog veel meer te vertellen. Over bijvoorbeeld het huis te Papendrecht, of over de verschillende twisten en oorlogen waar Papendrecht bij betrokken was, of over de molens die er stonden, of... Er is zoveel te vertellen dat ook de volgende aflevering van onze serie over de Alblasser Waard gaat over de geschiedenis van Papendrecht, dorp aan de rivier.